Ja, dan gaan we weer. We gaan weer technische foefje proberen, kijken of het dit keer wel werkt. En daar zijn ze dan, de finalisten van de categorie Education. En soms zit er wat vertraging in de lijn. Maar goed, we doen ons best. Jongens, jullie zijn allemaal in beeld. Goedenavond, leuk dat jullie er zijn. Jullie mogen even zwaaien. Dat betekent dat jullie mij kunnen horen. Dankjewel. Daniel Roos, jij mag de derde Blue Tulip Award uitreiken. Daniel Roos, we hebben nog geen connectie met hem. Dus daar zit een kleine vertraging in de lijn. En hij komt eraan. En dan wachten we even op verbinding met Daniel Roos van Jink. Ja, sorry kandidaten, we laten jullie even in spanning. Maar Daniel Roos die zit inmiddels klaar. Goedenavond, ja. Fijn dat u er bent. Nou, wat vond u van de kwaliteit van de deelnemers dit jaar? Nou ja, de inzettingen die we hadden, daar waren echt wel voldoende goede inzendingen bij. Ik vond wel dat het totaal aan inzendingen wel iets lager was dan ik me van vorig jaar herinner. Maar dat kan natuurlijk per jaar verschillen. Maar de uiteindelijke kwaliteit, en als je kijkt naar de 10 uiteindelijke finalisten, dat was goed genoeg. Ja, dus het is moeilijk om goede kandidaten... Maar ik had nog wel meer keuze willen hebben daarvoor. Oké. Is het goed om mogelijke kandidaten te scouten? Ja, ik weet niet hoe ze dat doen bij Accenture, maar ik neem aan dat ze die wel scouten. Maar ja, daar weet ik niet het proces achter natuurlijk. Oké. Misschien is het ook wel dat ik... dus ik heb wel volgens mij ook in een interview eerder gezegd dat voor mij is gepersonaliseerd leren, waarbij dus de educatieve vormen, de pedagogiek, echt afgestemd wordt op hoe iemand het beste leert. En daar AI, dat vind ik eigenlijk de kers op de pudding van programma's die ik wil zien. En daar hebben we, daar is blijkbaar gewoon nog weinig in. Misschien is het ook wel heel moeilijk. Echt goed kunnen. Ja, maar goed. We zitten hier omdat we moeilijke dingen kunnen doen. Ja, toch? Nee, dat is waar. Wat vond je van de video's van de kandidaten? Ja, in het algemeen gewoon leuk en goed. Sommige mochten voor mij iets informatiever. Maar ik werd er wel in het algemeen gewoon enthousiast gemaakt voor wat ze aan het doen zijn. Ja. AI, zie jij daar een toekomst voor educatie, voor onderwijs? Ja, uiteindelijk wel. Want ik denk dat uiteindelijk AI die gepersonaliseerde wegen kan ontdekken. En dus precies de juiste leervormen aan mensen kunnen aanbieden. Tegelijkertijd is wat je nu nog vaak ziet, is een soort half AI. Waarbij er dus niet echt een heel slim logaritme achter iets zit, maar meer hoe noem je dat, een beslisboom. Mm-hmm. En we moeten eigenlijk minder beslisboom en meer echt, maar zoals jij het zelf ook al zei, dat is heel ingewikkeld. Ja, dat is het toch waarschijnlijk. Goed, nou zeg het maar. Hou ons niet langer in spanning. Wie of wat is de winnaar geworden? Nee, waarom? Dus ik nog heel even over... we hebben natuurlijk een heel proces gehad. Dat was echt een lange discussie. Uiteindelijk hebben we 1 terechte winnaar die namelijk toch op alle punten het beste scoorde. En waarvan ik ook denk dat hij het grootste impact gaat hebben op de educatie in Nederland en daarbuiten. Met het beste businessmodel, proven product daarbij. En dat is Facta geworden. En dat is Anouk Binkhuizen. Oh, wat gaaf. Dank jullie wel. Anouk, vertel het maar. Zeer gefeliciteerd. Ja, gefeliciteerd namens de juryvoorzitter, namens iedereen hier. Aan je gezicht te zien had je dit niet echt verwacht. Nee, nou, ontzettend spannend gewoon. Het is gewoon ontzettend spannend, omdat het allemaal zulke mooie innovaties zijn waar we moeten tegen battelen. Mm-hmm. Maar ik ben ontzettend trots, en ook echt heel blij dat we de jury hebben mogen overtuigen dat wij een veelbelovende innovatie zijn. Want we staan echt te trappelen om ons product echt flink te schalen. En zeker ook de rol van artificial intelligence en machine learning is iets wat onze volgende grote stap gaat worden. Kun je er iets over vertellen, over je innovatie in dit geval? Ja, wij hebben een leerplatform ontwikkeld voor het basisonderwijs. Wij zijn eigenlijk digitale infrastructuur voor de basisscholen nu nog in Nederland.
Dat wil zeggen dat we eigenlijk naast het taal- en rekenendomein eigenlijk de rest van het curriculum dekken, maar dat op een hele andere manier invullen dan eigenlijk de traditionele lesmethodes dat doen. Wij nemen eigenlijk een stuk van de rol van de leerkracht over en daarmee eigenlijk leren kinderen zelfstandig via ons platform en is de leerkracht meer een coach geworden, waardoor er meer tijd overblijft om kinderen individueel te begeleiden. En het leerplatform analyseert eigenlijk gedrag van kinderen en serveert eigenlijk ook content uit die past bij de leervragen van kinderen en ook op het niveau van kinderen. Oké, laten we even kijken naar een korte video over wat jullie gedaan hebben. The reason why we started our innovation is that after 15 years of educational publishing, I really felt it was time to challenge the status quo. Because if we want to prepare kids for the future, we should not wait any longer to bring education to a next level. Facta is the best personalized learning platform for children in primary schools with teachers as great coaches. We discovered that it is really possible to teach children with the best video content in the world and using state-of-the-art technology into the classroom. With our method, children work together in a buddy system and they develop all the required necessary skills to learn everything about space, nature or chemistry. We flip over the classroom and take over the instruction, so there is more time for teachers to coach. Frank Rennings, dit klinkt heel mooi, hè? Ja, dus de innovatie spreekt me enorm aan. Ik heb zelf kinderen die nog een dochter op de basisschool. En ik heb in de afgelopen weken gezien wat het betekent om digitaal onderwijs te krijgen. Dus wat me enorm aanspreekt is dat het gepersonaliseerd is. Dus uiteindelijk gericht op de leerbehoeften die de individuele leerling nodig heeft. En wat ik bij de innovatie eerder gezien heb, is ik meen ook dat er aandacht is voor vaardigheden. In de toekomst zal het niet alleen maar gaan over kennis, maar ook over heb je emotionele intelligentie, heb je creatieve vaardigheden. En mijn indruk is dat daar ook aandacht voor is in de innovatie. Oké, Anouk? Ja, dat klopt, absoluut. De ontwikkeling van vaardigheden staat centraal. Dat wil zeggen dat we niet alleen kennisontwikkeling vinden wij heel belangrijk, maar we vinden het vooral belangrijk dat kinderen vaardigheden aanleren voor de rest van hun leven. Dus dat zijn de 21e eeuwse vaardigheden, een kritische houding, je eigen mening durven geven, onderzoeken kunnen doen. En dat doen we door een kennisbasis te leggen. Dus op die manier geven wij invulling aan het leren en eigenlijk ook een leven lang leren. Ja, ik wil ook even praten met Daniel Roos, de juryvoorzitter. Daniel, wat gaf in dit geval nou wat jou betreft de doorslag? Nou, het feit dat het ook de leraren ondersteunt in de tijd waarin we zitten, waarin de veranderingen van het curriculum ook zo snel gaan. En dat kunnen leraren vaak ook heel moeilijk bijbenen. En dit platform biedt de mogelijkheid dat die leraren dat niet per se hoeven bij te benen, doordat ze materiaal de klas inbrengen, waarmee die leerlingen dus wel de lessen van deze tijd krijgen zonder dat de leraar allemaal constant bijgeschoold hoeven worden. Dat was heel belangrijk. En het feit dat het echt schaalbaar is. Het is schaalbaar. Er doen al 100.000 gebruikers aan. En dat was helaas de verbinding met Daniel Roos, want het ging net zo lekker. Ik vroeg Daniel overigens net iets over hoe scouten jullie, Frank, de kandidaten hiervoor. Daar had hij niet het goede antwoord op, maar jij wel. Hoe gaat dat in zijn werk? Hoe maken jullie een selectie? Ja, dus intussen hebben we natuurlijk de ervaring van meer dan 10 jaar om de Blue Tulip Awards te organiseren. Er zit een team mensen achter die heel actief in de eerste maanden op zoek gaat in het programma naar wat zijn innovaties die minder dan 5 jaar actief zijn in Nederland. Want dat is het criterium wat geldt. Wij streven ernaar dat ongeveer 10% van de bedrijven, van de innovaties, van de start-ups die actief zijn in de Nederlandse markt, dat die deelnemen aan de awards. En de statistiek zegt dat er ongeveer 6000 bedrijven zijn die minder dan 5 jaar actief zijn en die zeg maar aan die definitie van een start-up of scale-up voldoen. En dus streven wij ernaar dat we ongeveer 600 deelnemers hebben over alle thema's verdeeld.
daarmee weet ik niet exact wat de stand is op het gebied van onderwijs. En ik begrijp inderdaad ook van de juryvoorzitter. En ik denk ook een beetje te horen van de winnaar dat de echte innovatie, het inbrengen van de AI, dat misschien ook nog wel een klein beetje de volgende stap is. Dus veel is nog scripted en misschien wat minder al met echte machine learning toegepast. Oké, ik wil even naar Frederik Dommer op de redactie. Vanwege een kijkersvraag, Frederik. Ja, het is een kritische vraag. Misschien van een van de concurrenten van Facta. Ik weet het niet. Let op. Is de innovatie van Facta niet eigenlijk gewoon een soort gefilterde YouTube? Waarbij de educatieve video's te zien zijn en waarbij de docent dus meer tijd overhoudt voor de kinderen. Oké, nou Anouk, kom er maar in. Nou, kom maar op. Nee, absoluut niet. Nee, zeker niet. Nee, sterker nog, en eigenlijk in ons programma zit bijna geen YouTube. Het is allemaal hoogwaardig videocontent van verschillende educatieve producenten. Waaronder onze grote educatieve, eigenlijk wij maken gebruik van een educatieve databank van onder andere ook van RTL, maar ook van de NTR. En tal van andere mediabronnen. We maken ook eigen educatieve video. Dus dat zeker niet. En alle thema's die wij aanbieden zijn gedidactiseerd. Dat wil zeggen dat kinderen maximaal zo'n 2 minuten naar video kijken. Wat eigenlijk zorgvuldig geselecteerd is door onze auteurs. Wat verrijkt is met opdrachten en activiteiten. Dus het is absoluut geen veredelde YouTube-database. Helder verhaal. Anouk, dankjewel. De award komt jullie kant op. Daniel Roos, dankjewel. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Accenture.